Het museum is hielendal vernijd en verbouwd. Nevens directeur Adrie van Warmenhoven is dat voor het koninklijk peer reden om del te komen. In het planetarium hadden ze nog neer west. Wol achter Jelien troffen ze IJse IJsinga. Feest vieren. Daar houdt iedere Fries van. Maar nergens werd er zo feest gevierd als in Franeker. Op Koninginnedag in 2008 doet Friesland oondien waar door de koninklijke familie. Maar nou dus echt naar binnen. Nou, we zullen in ieder geval de planetariumkamer gaan bekijken, want dat is uiteindelijk natuurlijk ons paradepaadje, die prachtige kamer, dat radenweek waar we naar zullen gaan kijken. Voor de rest moeten we kijken wat de ruimte binnen het programma biedt. Ja, een bakje koffie in de tuin, maar eigenlijk ik, hè? Ja, maar of dat zal gaan lukken, dat betwijfel ik. Het planetarium is al wat verneemd en had een soort beziekers. Toch is dit weer een mooie extra promotie. Dat denk ik, ja, of dat weet ik zeker, want er zijn geloof ik nu al 2 bussen volgeboekt met journalisten uit heel Nederland en ook daarbuiten. Dus dat is natuurlijk ook voor het planetarium geweldig dat straks het koninklijk paar hier via de voordeur naar binnen komt. En dat aan de andere kant van de brug daar tientallen journalisten dat staan te regisseren en te verwerken. Dat is natuurlijk voor het planetarium een geweldige boppenslag.